Eerst hadden we hier in Sneek een eigen VVV met een eigen bestuur en eigen leden. Maar helaas, door allerlei subsidieperikelen is dat gestopt per 1 maart. En dat betekent ontzettend veel protesten en opmerkingen van hoe kan dat nou? Het kan toch niet dat Sneek zonder VVV zit? Dus een aantal instanties in Sneek, Sneek Promotie, Sneek Zakenlieden, in samenwerking met VVV Zuidwest-Friesland hebben een oplossing gezocht. En die hebben we dus hier gevonden in het museum. Daar zijn we gewoon hartstikke blij en trots op. De ruimte uiteraard. En daar hadden we ook echt een kantoor. We hebben nu 1 PC en anders hadden we achter op kantoor natuurlijk nog wat meer ruimte. We hadden ook vaste medewerkers. Dat is natuurlijk wel toch een heel vervelende zaak dat mensen ontslagen zijn. We draaien nu alleen met vrijwilligers. En ook de ruimte die we hebben voor de folders is wat beperkter. Maar dat is voor ons weer een uitdaging om daar zo goed mogelijk mee om te gaan. Te zorgen dat we toch alle leden zo goed mogelijk hier een plekje kunnen geven.